is 2:10. Ze staat hier naast mij. Ze werd tweede in Idol 2011. Dames en heren, mag ik een hartelijk applaus voor Kato in de studio! Heb je lekker gegeten? Ja hoor. Wat heb je gegeten? Ja. We hebben pizza gegeten hier. Is het echt? Welke pizza? Ik weet het eigenlijk niet meer. Wat Ja, gewoon een ronde pizza. Een pizza gewoon, ja. Maar het is te aan te raden, de pizza van de Beach House. Ja, oké. inderdaad. Zeg, Kato, drukke zomer waarschijnlijk. Ja, veel optreden en dan veel samenschrijven met allemaal andere artiesten. Dus, ja. Mogen wij weten met wie? Ik heb al samengeschreven met Sioen en met Tom Helzen. En nu pas met Jeroen Swinnen en Ashley Hicklin, dus van Engeland afgekomen. En nu binnen 2 weken met Kit Haring, die in Amerika woont. Allee, dus dan moet jij naar Amerika binnenkort. Ja. Oeh, woont hij ergens in Amerika? Die woont in, ik denk, Pennsylvania, maar we gaan richting New York, die richting uit. Ja. Allee, zeg, en ondertussen een beetje vakantie pakken ook, Ginder? Of is dat niet aan de orde? Misschien de eerste dag, om zo een beetje te wennen aan lange vliegtuig. Zeg, en ben je er al eens geweest in New York? Nee, ik ben nog nooit in Noord-Amerika. Gadverdekke, zeg, spannend. Ja. Zeg, en wanneer komt dat uit? En wanneer krijgen we dat te horen? Ik ga dus in september gaan we de studio's in om alles op te nemen. En dan hopelijk begin oktober gaat het album uitkomen. Ik kijk er naar uit. Zeg, is het ook heel veel op Facebook en op Twitter? Ja. En je hebt over laatst nog iets getwitterd wat mij opviel. Dat is... je playbackt nooit. Nee, omdat ik die vraag heel vaak krijg van mensen. Ja, en waarom doe je dat niet? Want zelfs Britney Spears doet dat. Rihanna durft dat af en toe eens doen. Madonna. Omdat ik vind dat het nog altijd om muziek gaat. En omdat als je daar staat zonder te zingen, heb je er zelf eigenlijk ook niet zoveel aan. Ja, en ik vind het gewoon leuk om te zingen, dus dan zing ik altijd. En... Ongelooflijk. Ik vind het fantastisch gewoon. Zeg, je treedt ook meestal op met de trio van Idol, hè? Met Kevin en ook met Christophe. Ja. Hoe is daar ondertussen mee? Goed, het is eigenlijk meestal met Kevin. En die heeft het ook wel heel druk, nog net iets drukker als mij. Ja. Maar het gaat heel goed met hem en hij doet het ook heel goed. En Christophe zie ik ook zeker elke week met de Idol-tour ook. Ja. En daar gaat het ook heel goed mee. Oké, en dan moest ik nog vragen van onze redactie natuurlijk. Ja? Hoe is het met Manuel? Heel goed. Ja, jullie kennen elkaar ondertussen al een paar maanden, sinds april, hè? Ja. Samen binnenkort is weg op vakantie of zo? Of, moest er tijd voor zijn. Kindjes? Allee, ik zeg zo maar iets. Nog niet direct plannen, nee. De eerste carrière. En je studies ook nog, want je gaat binnenkort verder studeren, hè? Ja, ik studeerde voor leerkracht lager. En ben dan moeten stoppen door Idol. En nu ga ik vanaf januari terug beginnen. Omdat het zou nogal stom zijn om september te beginnen en dan een album uit. En dan heb ik toch geen tijd. Dus ja. Gaat dat niet een beetje raar doen, terug in de klas? Ja, ik denk dat dat een beetje gaat wennen. Die kinderen gaan mij ook allemaal kennen. Dus dat gaat misschien soms een beetje raar worden, maar het gaat wel leuk zijn. Je gaat de populairste op de school. Ik voel dat nu al, Kato. Hey, je gaat zo meteen jouw nieuwe singles zingen. Ja. Ik kan nog niet verklappen waar die staat, maar we zijn er nog niet aan toe. Maar zo meteen. Maar ik stel voor dat je ondertussen al naar het podium gaat. Ja. Door de horde fans die ondertussen hier zijn verschenen in ons Beach House. En ondertussen draai ik de nummer 13. Dat is die van Hooverphonic. Oké. Vind je dat super toffe mensen van de Hooverphonic? Ik vind dat een heel leuk nummer ook. Oké, goed. We gaan het draaien. Kato, tot straks, hè. Ja, doei. Top 40 Hitkiss. You make it land just like you got it all. You got the swagger and you're walking tall. Yeah, I know your type, you're the king of the night. But I've seen your name on the wall. I can read you, baby, like a book. You think you got me with just one look. So the game has begun, think you've already won. But I'm not gonna fall for your charm. You're certain and sure you've done it before. The golden ticket is yours, you're running the show. But I wanna know, don't it make your heart ache? Nah-oh, nah-oh. Time to place your bet. Nah-oh, nah-oh. The cards haven't been dealt yet. Nah-oh, nah-oh. You're
a joker to me, to me, to me. Sitting pretty with a drink in your hand, you scope the room like you got a plan. Don't play by the rules, you pick and you choose, waiting for the ladies to swoon. It's private members and you got a card, and all the doormen know who you are. Jump in the queue, eyes following you. I can tell this is nothing new. I've seen it before, so self-assured, but you're just full of talk. You'll end up alone, 'cause I just know it's gotta make your heart ache. And time to place your bet. The cards haven't been dealt yet. You're telling me that I'm your queen. But you're just a joker to me, to me, to me. But you're just a joker to me, to me, to me. Na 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 na. Na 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 na. You're nothing but a joker. Na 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 na. You're nothing but a joker. No, you're nothing but a joker to me. Thank you, Ryan.